Voor de onvervalste woorden van Serafina Hassels. Dag allemaal. Puur natuur is het thema. Voor mij niets puurder en natuurlijker dan een kind. En kinderen moet je eerst krijgen. En dat lukt niet altijd direct. En soms daarna weer wel. Dus het is een heel proces. En de eerste keer dat ik zwanger was, ging het mis. En daar gaat dit gedicht over. Ongekend. Gedragen en verloren. Vormloos was jij. Niet meer. Wie was het die mij ontglipt? Zo gewenste onbekende. Gestold leven vloeide weg. Tijd hield. Maar wie was jij? Gelukkig werd ik uiteindelijk wel zwanger. En dit gedicht gaat over de 7e maand van mijn zwangerschap. 7e maand. Diep in mij een bewegen. Buik en borsten komen tot bloei. Heel mijn vrouw zijn voegt zich naar jouw vormen. In mijn water wordt vrucht gevormd. De volle maanronding volgt het golven. Ik ben een heupwiegend schip. Voor zacht schoppend ontvouwen. Jouw leven in verwachting. En mijn laatste gedicht gaat over een kind wat ik zag zitten voor mij. Een tijd geleden in de Dominicuskerk. Ze was gevlucht samen met haar ouders. En had al te veel meegemaakt van het leven wat een kind niet zou moeten meemaken. Post-Exodus. 2 kerkbanken voor mij. Bewegelijk klein kinderkopje. Grote donkere ogen in stille verwondering. Alles is hier hoog, stil, koud. Vreemde vogels zwerven hier. De houten bank is hard. De speen in haar mond warm en zacht. Moeder zingt schuw wonderlijke woorden, met ogen zo ernstig. Jij droomt je weg in een kleurige kinderwereld. Haar bruine arm tilt je, behoedzaam door de vreemde ruimte. Naar wereldswoede en doorstaande exodus. Losgeslagen van het vaderland als zwervende vogels op drift. Het enig houvast, dit broos eiland van liefde. Dankjewel, Serafina.